De bouw wordt bouw in de midden. Was er hoe witte wordt, steeds nou in het gemaal. Het gemaal Zwergemierden stiert al zo'n 2000 zo'n leeg. Maar het is nou weer te leven wekt. Net meer als gemaal, maar als informatiecentrum. De beziekers kunnen hier nou leren hoe de Tworbout een wichtige rol speelt in de bouw. Lisdorp, Twarrebout, Bollepiest kent een hele hoop verschillende namen. De meeste mensen kennen wel als de donkere sigaar die in de sloot staat. En dat is een plant die wij telen hier voor het gebruik als bouwmateriaal. En het is heel geschikt als bouwmateriaal door de bladeren die het heeft. Die hebben holle buisjes en dat is stilstaande lucht. En dat kunnen wij als een heel effectief isolatiemateriaal gebruiken. De woningen die wij bouwen in de fabriek, die kunnen we isoleren met fossiel materialen. Liever niet, maar dat kan. Maar we kunnen er ook isolatiemateriaal aan stoppen. En dan krijg je een hele duurzame woning met een negatieve CO2-footprint. Na al die jaren van verval waart het echt wat tijd dat het gebouw een nieuwe functie kreeg. Het wordt misschien vol met heel BM en rotzooi. De glazen weer stikken. De wiegen die de tas is op hier. Zie je in het isolement, er gebeurt niks bij en dan komt het op. Nou, wij zijn heel blij dat we deze oplossen, omdat het de actuele functie krijgt van de toekomst. En voor de gelegenheid waard Frieskalig jonger Gurbe Douwstra vregen of er een passend versje hier. Dat hier net. En daarom schreeuw speciaal voor dit moment een naaien in. Er werd wel zijn dat als toen net meer werkest, dan steek je door met hart. De titel is wordt oneerbiedig oude meuk. En ik jou daar meuk is net echt een Fries verlierd, maar als ik oude meuk is, dan weet elke niet wat ik bedoel. Oude rommel, oude zooi. Ja, en hoe ben ik erbij kwam? Het gaat oorspronkelijk over oude meuk die een nieuwe takels krijgt.